Grunnige woordsuiker. Zuik de onderstaande woorden in de woordsuiker op. Als de puzzel goud oplust, komt er een grunnigse zin uit. Stuur deze zin voor 25 april 2025 op naar info@cgtc.nl onder vermelden van woordsuiker wiesneus 2025. Schrijf in de mail die naam, adres, de school waar je op zit en de groep waar je in zit. En de oplossen, niet vergeten. Antam. Barries. Pieterhandje. Bongel. Deugnijd. Famke. Grom. Jong kerel. Jonkje. Liedje lauw. Maait. Oudgeboontje. Popke. Ponje. Prugeltie. Hiepert. Stiekel. Typelzinnig. Tudebekje. Vent. Wichtje. Wieske.